En je kan, denk ik wel, het tijdschrift Heid en Mem. En ik vind het allerleukste altijd in dit tijdschrift de uitspraken van de band. Dus ik zal eens even zien de deze keer instellen. Want dat vind ik altijd machtig mooi. Waar ben ze? Zitten ze deze keer het in? Dat mist dan net. Ha! En men hoeft net meer mij. Nou, iets foutje. Ik reken het goed. En de tekst zit er nog wel in, merk ik. Want hier weer uitvallen. Heel handig. Maar dat is meer, zit dus meer tussen de eren. Ik ken hem nog wel. Nou, hartstikke leuk. En dan nou nog even de tonkenvestjes. Ik vond dit. Alfabet schrijfkaarten. Nou ja, zo'n schriftjescrow is natuurlijk hartstikke leuk. Maar het had ik een beetje vernieuwend en nijwurf van die band. En ik zeg, dit is toevallig lezen. En ik denk, nou, should wel even dat het wat is. 6 plus, maar uitwisbare stift.